Met nog een schrijver van Lebowski. Hij is echt super tof ook. Je moet me maar geloven, maar het is echt zo. Dat is echt een van de betere dichters die ik ken. Ik ken er niet heel veel, maar alsnog een van de betere die ik ken. Oké. Hij gaat voordragen van 4 hele belangrijke artiesten, waarvan hij er zelf eentje is. En ik wil een heel warm applaus voor Erik-Jan Harmens. Yay! We beginnen met 2 gedichten van Charles Bukowski. Die doe ik alweer overnieuw. We beginnen met 2 gedichten van Charles Bukowski. Ik doe dat namelijk altijd fout. Bukowski. Death is smoking my cigars. You know, I'm drunk once again here, listening to Tchaikovsky on the radio. Jesus, I heard him 47 years ago when I was a starving writer. And here he is again. And now I am a minor success as a writer, and death is walking up and down this room, smoking my cigars, taking hits of my wine, as Tchaik is working away at the pathétique. It's been some journey, and any luck I've had was because I rolled the dice right. I starved for my art. I starved to gain 5 goddamn minutes, 5 hours, 5 days. I just wanted to get the word down. Fame, money, didn't matter. I wanted the word down. And they wanted me at a punch press, a factory assembly line. They wanted me to be a stock boy in a department store. Well, Death says as he walks by, I'm going to get you anyhow. No matter what you've been, rider, cab driver, pimp, butcher, skydiver, I'm going to get you. Okay, baby, I tell him, we drink together now as 1 a.m. slides to 2 a.m. and only he knows the moment. But I worked a con on him. I got my 5 goddamn minutes and much more. Peace. Near the corner table in the cafe, a middle-aged couple sit. They have finished their meal, and they are each drinking a beer. It is 9 in the evening. She is smoking a cigarette. Then he says something. She nods. Then she speaks. He grins. Moves his hand. Then they are quiet. Through the blinds next to their table, flashing red neon blinks on and off. There is no war. There is no hell. Then he raises his beer bottle. It is green. He lifts it to his lips, tilts it. It is a coronet. Her right elbow is on the table. And in her hand, she holds the cigarette between her thumb and forefinger. And as she watches him, the streets outside flower in the night. Uit de prachtige bundel van Till Lindemann, In Stille Nachten, 2 gedichten. Het eerste gedicht, het is trouwens vertaald door Ilja Leonard Pfeiffer. En die heeft het goed gedaan. Let maar op. Waar is je hart? Ik heb haar naar het paard gevoerd. Haar laars heeft zacht mijn hand beroerd. Ze springt in het zadel in spagaat. Haar hart viel met een smak op straat. Ben je zonder hart geboren? Heb je het misschien verloren? Hoog te paard, kijk hoe ze zweeft. Hoog te paard, de aarde beeft. Waar is je hart? Het is een droom, is de conclusie. Een blik van haar blijft een illusie. Daar zit ze ijdel, kijkt ze rond. Ze neemt mijn naam slechts in haar mond. Ze gaat het dier de sporen geven. Ze rijdt niet, want ze lijkt te zweven. Het lijkt één vorm, het lijkt één leven. Want paard en ruiter, zij verkleven. Heeft iemand je hart gebroken? Heeft iemand het doorgestoken? Hoog te paard, kijk hoe ze zweeft. Hoog te paard, de aarde beeft. Waar is je hart? Ik ben haar
achterna gedoken. Ik heb het paard een been gebroken. In duister woud nabij een rots verloor ze met het paard haar trots. Met mos en takken uit het woud heb ik een bed voor ons gebouwd. Ik lik haar hals, ik lik haar tiet, haar bleke lippen kussen niet. Bestijg ik haar, ik zal haar leren, ik zal haar laten galopperen, de teugels vast, het zadel zwaar. Zo ongehoord bereid ik haar. Waar is je hart? Is het door de tijd ontbonden? Heb gezocht, maar niets gevonden. Hoog te paard, kijk hoe ze zweeft. Hoog te paard, de aarde beeft. Waar is je hart? Het tweede gedicht heeft een vrij briljante titel. Het heet Erg eenzaam met vissen. Wanneer de avond komt, dan voelt mijn hart van steen en langzaam wordt het donker. Ik voel me heel alleen. Op tafel in de kamer, daar staat een vissenkom. En daarin zwemmen vissen hun rondjes doof en stom. Ik steek mijn hoofd erin. De vissen boeit het niet. Ze zwemmen stomme rondjes. Geen eentje die me ziet. Ik houd mijn adem in. De longen in mijn borst, die staan wel haast op knappen, de vissen is het worst. Zo was ik haast verdronken, ik zag al helderheid. En engelen die wenkten, de vissen is dat scheid. Niet ieder wezen denkt wat jij denkt dat hij denkt. Dus de moraal, pas op, aan wie je aandacht schenkt. Dan van de welbekende dichter Erik-Jan Harmens. Een soort medley is dit. Uit de bundel Open Mond. Twee gedichten. Werp je broekje in de hoek bij de andere broekjes. Prop ze in een sloop. Waarop ik mijn hoofd, hals, nek te rusten leg. Toen ik naar je toe reed, droomde ik midden in de tunnel, dat ik midden in de tunnel een klapband kreeg. Na aankomst liet mijn natte kop voor even afdrukken achter op je joggingpak dat eigenlijk niet meer kan. Er is zo weinig wat ik je kan laten zien. Maar wat er is, is echt. Of het is ooit echt geweest. Maak een blok van mijn naam en backspace. Je bent een bijl. Ik wil je likken. Bekommerd om ooit ons. Kouder dan mijn vader al kankerlang onder de grond. Als ik je aanraak, zeg je auw. Op zo'n manier dat ik het wil verbinden. Uiteindelijk sta je niet met lege handen. Maar wat je vasthoudt, wil je niet hebben. En dan tot slot een gedicht van Martijn Teerlinck. Jammerlijk vroeg overleden, namelijk op zijn 27e. Prachtige dichter die alsnog gaat debuteren bij Lebowski. En daar mogen we toch heel blij om zijn. Uit de bundel Ademgebed, Ademgebed, die verschijnt dus in mei bij Lebowski. En dit gedicht heet Stretto 2. In adem opgesloten en bewaard in deze nauwe klokdarm. Onze hees gezongen overwinning. Ons bedelaarslied. Onze dodenmars. Door onze verkokerde ogen bekeken zijn wij niet meer dan momenten van vlees. De krimpende ruimte in ons,
de krimpende sterren in ons, ons afgetikte nageslacht. De tijd is een vrouw met rode lijnen in haar ogen. De tijd is een vrouw die langer is dan wij, maar altijd kleiner is dan wij. Want zij verkleedt zich als een kind dat niet kan rennen en ons altijd op de rug bekijkt. De tijd zit in ons achterwiel terwijl zij melodieën fluit, afkomstig uit het jaar van onze Heer 3456. De tijd is een kleine en volwassen, gladgeschoren man. De tijd is een man met rimpels op zijn tong, maar met een stem zo zacht als de stem van onze vaders, met de zalvende stem van iemand uit het ruimste graf, waar wij telkens weer naar teruggaan. Omdat wij woorden snijden uit ons weefsel, die wij willen offeren aan hem. Onze hees gezongen overwinning, ons bedelaarslied, onze dodenmars, ook zonder monden zingen wij. In onze buik kunnen wij zingen. In onze slaap kunnen wij zingen. In onze grond kunnen wij zingen. Maar er is een bloem door onze huid gestoken. En wij gillen hem in bloei. Dank u wel.